Nieuwend Sint-Joostland krijgt een enorm kunstwerk. Achter restaurant De Rode Leeuw begonnen graffiti-artiesten dit weekend met het beschilderen van de 60 meter brede en 5 meter hoge muur. De door Nieuwlanders gekscherend Berlijnse muur genoemd staat tussen het restaurant en de autosnelweg A58. De muurschildering wordt gemaakt in opdracht van Rijkswaterstaat, die de muur liet bouwen als een geluidwerende maatregel. Als voorbeeld voor de afbeelding dient een oude prent van de oude haven van Nieuwland met zicht op Middelburg. Over een week of twee moet de muurschildering af zijn.